Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de grotere economie. Ik heb gelezen dat GasUnie in Nederland enkele miljarden gaat investeren in nieuw groen gas en waterstofgas. Dat moet voor 2030 gerealiseerd zijn voor met name de industrie. En ik denk dat dat een hele goede zet is. Dat is een goede zet voor Nederland, maar het zou Europa breed moeten worden opgepakt. De reden daarvan is, Europa moet veel energie onafhankelijker worden. Wij hebben geen eigen olie en geen eigen gas meer. Althans niet in de hoeveelheden die we nodig hebben. En hoe kan je daar dan wat mee doen? Nou, dat is onder andere inzetten op groen gas en op waterstof. En we zullen dus ook veel meer naar duurzame energie toe moeten. En dat is duur, dat is waar. Maar het maakt je wel onafhankelijker van andere partijen. En natuurlijk, Russisch gas is heel erg goedkoop straks. Vooral als die oorlog eens een keertje voorbij is. Dan willen die Russen dat voor heel weinig geld heel graag weer aan de man brengen. Maar het zou veel beter voor Europa zijn als we onze eigen energie kunnen creëren. En het liefst duurzaam. Waarom is dat van belang? Nou, dan moeten we nog ook even wereldwijd kijken. Amerika is aan het kijken naar hoe kunnen we een eigen eiland worden. Kunnen wij alles zelf maken en onafhankelijk worden? Hè? Liberation Day, morgen, 2 april, onafhankelijk van de wereld worden. Dus Amerika wil alles zelf gaan maken. Dat is hartstikke duur. Het is heel intensief. En het is vervuilend, het is niet effectief, maar Amerika wil op zichzelf gaan staan. Nou prima, dan betekent dat dat de rest van de wereld moet kijken, oké, en hoe gaan wij dat dan doen? Ja, en daar hebben we wel een probleem. Omdat in China de helft van de bevolking ouder dan 50 is. Dat betekent dat over een jaar of 10, 15, dan zal daar de hoeveelheid werkenden gigantisch afnemen. Het wordt al gezegd dat dat binnen 10 jaar al gaat gebeuren. Dat die hoeveelheid werkenden in China enorm zal afnemen. De vraag is, kunnen ze snel genoeg automatiseren om dat op te kunnen vangen? Want mensen gaan met pensioen, zijn minder productief. En ja, uiteindelijk gaat daar die bevolking heel veel kleiner worden. Aan het eind van de eeuw zal mogelijk China nog maar de helft van de bevolking hebben. En dat heeft nogal een impact. Die impact begint dus al over een paar jaar. En wat heeft dat dan voor ons voor consequenties? Nou, als wij nu iets willen hebben, moeten we het uit China halen. Want we maken zelf bijna niks meer. We zetten veel in elkaar, maar we maken bijna niks meer. Want wil je iets gestanst hebben, wil je een bepaalde staalsoort hebben, wil je plastic rommel hebben, het wordt allemaal in China gemaakt. Natuurlijk, wij maken ook nog wel wat, maar dat zijn heel gespecialiseerde dingen. Super mooi staal in de Tata-fabriek, echt het beste wat je in de wereld kan krijgen. Maar de gewone shit die we in huis hebben, die komt daar niet vandaan. Dat komt allemaal uit China. Als jij nu in je kamer gaat rondkijken, dan is die rommel die je hebt, is voor het grootste gedeelte daar gemaakt. Nou, de vraag is of dat over 10 jaar nog steeds wel lukt om dat daar te maken. Nou, en als dat niet zo is, dan zullen we hier dus moeten gaan maken. En daar zullen we dan wel de energie voor moeten hebben om dat te doen. Energie in de vorm van bijvoorbeeld gas, waterstofgas, voor met name de industrie. Hè. Niet zozeer om de huizen te verwarmen, maar daar hebben we ook straks energie voor nodig. Dus dat komt er wel bij. Maar het ziet er naar uit dat we toch naar een wat andere vorm toe moeten gaan, omdat we er rekening mee houden dat de fabriek van de wereld, die China nu is, het straks misschien niet meer is. En daar heb ik het nog niet eens gehad over de oorlogen. Want China wil Taiwan en is bereid daar nog heel snel een oorlog over te voeren. Want ze moeten wel, want die bevolking wordt zo snel oud en dan krimpt die bevolking heel snel. Dus de kracht van China is er nu. Die kracht neemt ieder jaar verder af, omdat ze een steeds kleiner deel van de bevolking hebben in een leeftijdscategorie waar je zegt, ja, dat zijn goede soldaten om te kunnen hebben. We zien ook dat Rusland natuurlijk nog steeds in oorlog is. Nou, dat Rusland is qua economie ook volledig terug aan het vallen. Maar de huidige trend in de Verenigde Staten met iedereen ruzie maken en zeggen dat je zowel Canada, Groenland als Panama wil hebben en Noord-Mexico wil binnenvallen, ja, dat maakt dat mensen met Amerika, met de Verenigde Staten, weinig van doen willen hebben. Nou, en Zuid-Amerika is nog steeds niet zo groot en krachtig dat we daar echt veel mee kunnen. Afrika
Ja, het is een prachtig continent, maar economisch gezien komt het ook niet los. En in de buurt van China, waar we een prachtig land als Vietnam hebben, Indonesië, Australië. Als daar China de ruzie gaat maken, dan zal die regio ook echt wel een probleem hebben. En China heeft een hele grote marine en is nu al in staat om Australië eigenlijk te omsingelen met haar marine. En dat betekent dat als China in de aanval gaat, dan zal ze niet bij Taiwan stoppen. Dan zal ze meer willen. Kijk, China wil nu al de Zuid-Chinese Zee en wil een duidelijke toegang tot de wereldzeeën. Ja, en daarvoor zullen ze dan toch andere landen daar moeten gaan invallen. Een Maleisië, een Indonesië, een Filipijnen, een Japan. Want dat zijn de ketens die in feite om China heen liggen. En als China met zijn zeevloot niet de oceaan op kan, ja, dan voelen ze zich toch te beperkt. En dat is de reden dat China de Zuid-Chinese Zee in ieder geval wil hebben. En ja, mogelijk meer. Maar dat zullen ze wel snel moeten doen. Want wat ik al zei, het gaat heel snel de verkeerde kant op. India is juist een land wat nog steeds aan het groeien is. Dat is de volgende in het rijtje van ja, wat zijn nou de powerhouses in de wereld? Nou, dat kunnen we ons nu nog niet voorstellen. Maar India is wel een van de toekomstige powerhouses. Al was het maar omdat die straks veruit de grootste bevolking hebben. En als ze dan ook nog eens een keertje dat kunnen combineren met economische kracht, en er is nog een hele lange weg te gaan, maar dan is India het land waar ja, de toekomst ligt. En dat is gek, want wij hebben eigenlijk iedere keer het idee van ja, maar het wordt China. Nou, die kans is vrij klein, omdat gewoon die bevolking maar niet wil groeien. Ik hoop dat ik daarmee een beetje een beeld heb kunnen schetsen van hoe raar het in de wereld loopt en hoe een besluit van de Gasunie in dat hele wereldbeeld past en in mijn ogen een zet in de goede richting is. Maar er zijn heel veel zetten nodig om dat allemaal voor elkaar te krijgen. Het is er eentje, 2030 moet het gerealiseerd zijn. Er is heel veel meer nodig en ik ben benieuwd of een Nederlandse regering, een Nederlands ambtenarenkorps, de ondernemers, of die genoeg visie hebben om te zien dat we ook voorbij 2030 moeten kijken. En naar meer moeten kijken dan alleen maar hoe staat Nederland daarin. Want het gaat om meer dan Nederland. Het is heel Europa dat in feite een blok moet gaan vormen tegen een Verenigde Staten, een China, een Rusland en misschien ook wel een India. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.